Mijn passie is boudoirfotografie. Het zoeken naar schoonheid, naar tederheid, naar zachtheid, naar kracht, naar emotie in een vrouw. En dat in de foto leggen. In de fotografie vertaalt zich dat in de zoektocht naar schoonheid natuurlijk. Maar dan zoek ik naar die bewegingen, die poses, die blik, de vorm van de lippen, de beweging van de heupen. Die dingen die net iemand mooi maken. Met het juiste licht, met de juiste poses, met de juiste gesprekken eigenlijk, om iemand op haar gemak te zetten. Tijdens een fotosessie ontstaat er een band met de persoon die ik fotografeer, omdat ik eigenlijk de hele tijd bezig ben met het persoonlijk aspect. Ik moet die persoon geruststellen, helpen, coachen, ik moet poses tonen. Dat is mijn taak. Het technische, het licht zetten en het fotograferen en de lens kiezen is eigenlijk iets wat niet te veel mag opvallen, wat in de achtergrond moet gebeuren. Wat ik het meeste zoek in iemand is om die persoonlijkheid en de schoonheid van die persoon en de kracht van de persoon in een foto te kunnen leggen. Iedereen die hier komt is bloednerveus. Het heeft schrik van dat beeld terug te krijgen, van al zijn imperfecties, maar we zoeken samen naar hetgeen mooi is, hetgeen sterk is, hetgeen een sterke foto maakt. Daardoor is dat voor iedereen ook geruststellend gaandeweg om te zien hoe ik werk en om die evolutie te zien, hoe zij zelf beter en beter gaan poseren en sterkere foto's gaan neerzetten. Mensen zijn echt gelukkig als ze bij mij zijn geweest. Ze hebben echt ontdekt dat ze mooi zijn en dat ze sexy kunnen zijn en ze zijn daar echt vrolijk om. Een boudoir-fotoshoot geeft u die foto's die je aan uw partner wilt geven. Die tonen hoe dat je wilt geven aan uw partner. Die fragiliteit, die tederheid, sexy. Dat gevoel, dat slaapkamergevoel, dat boudoirgevoel eigenlijk. Het kamertje tussen de kleedkamer en de slaapkamer.